Vrijdagmiddag is de expositie Proeven van het Midden-Oosten van start gegaan in het Museumpark Orientalis. Bij deze expositie leer je alles over de samenhang tussen religie en voeding. Je ziet met eigen ogen hoe Joden, christenen en moslims hun feesten vieren en welke voeding daarbij hoort. Het idee en de ontwikkeling komt van Martine van den Berg en de beide koks Nadia Sirouali en Merijn Tol van het NPO-programma Op zoek naar de granaatappel. Vandaag de opening gedaan van de expositie van het Orientalis. De expositie heet Proeven van het Midden-Oosten, voedsel voor lichaam en ziel. Nou, het is een museum dat graag wil dat mensen kennis maken met andere religies. Niet alleen over de as van elkaar heel goed begrijpen over alle diepe religieuze dogma's, maar juist om waardering te hebben voor elkaars cultuur. En daar hoort ook eten en drinken bij. De religies van het Midden-Oosten en het Midden-Oosten zijn ongelooflijk rijk aan gerechten, aan voedseltradities. En juist door dat van elkaar te leren kennen, opent de deuren en kan het ook vooroordelen slijten. Door gewoon te genieten van elkaars eten en drinken. Het heeft voor iedereen wat wils. We vertellen wat over die relatie tussen religie en voedsel. Maar het is ook heel praktisch. Je kunt ruiken en proeven aan voedsel. Je kunt zien hoe de verschillende religies hun feesten vieren en met welk voedsel. We leggen uit welke symbolen er zijn. Maar we hebben bijvoorbeeld ook een kamer waar je wat meer uitleg krijgt over vasten. Wat betekent het om niet te eten? En waarom zou je dat doen? Waarom zouden mensen zich onthouden van varkens vlees of alcohol? Daar zijn best wel veel vragen over en die proberen we op deze manier te beantwoorden. De expositie is nog tot en met 28 oktober te bezoeken.